Hallo, welkom bij Kijken TV. Afgelopen dinsdag gingen leerlingen van groep 8 van de Schuttershoek op bezoek bij woonzorgcentrum Emmaus in IJsendijke. Onze reporters gingen daar een kijkje nemen. Wij van Kik TV zijn vandaag bij de basisschool De Schuttershoek in IJsendijke. Leerlingen van groep 8 gaan elke week helpen met het maatjeswerk bij woonzorgcentrum Emmaus. En wij gingen daar eens een kijkje nemen. Wat is het maatjesproject? Maatjeswerk is een samenwerkingsverband tussen het zorgcentrum Emmaus hier in IJsendijke en de openbare basisscholen. Of de openbare en de katholieke basisschool. En de kinderen gaan dan naar het zorgcentrum om te helpen met bloemschikken of koekjes bakken of koffie schenken. En dat doen ze dus samen met de ouderen. Klinkt gezellig. Is het ook, ja. En, wanneer en hoe vaak gebeurt dit? Dat gebeurt in ieder geval iedere week. En de ene week zijn het 2 kinderen die 1 dag gaan. En de andere keer zijn het 4 kinderen die 2 dagen gaan. En dan gaan ze vanaf 's middags 2 uur tot 3:15, 3:30. En dan gaan ze weer terug naar huis. Oké. En door wie gebeurt het? Het gebeurt door de kinderen van groep 8. Die komen bij Toerbeurt aan de beurt. En het gebeurt ook door de kinderen van groep 8 van de katholieke school hier in IJsendijke. Wat zijn jullie hier vandaag aan het doen? Wij zijn vandaag maatjeswerk aan het doen. We gaan vandaag bloemschikken. En dat doe ik samen met Sam. En we gaan mensen helpen om de bloemen in de potjes te zetten. Zodat we ook een leuke dag hebben. Vind je dit leuk? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik vind het altijd leuk om mensen te helpen, want dat vind ik gewoon leuk. Wat vind je leuk aan het maatjeswerk? Nou, ik vind het wel leuk omdat je die oude mensen mag je helpen, mag je koffie geven en zo. En die mogen we gaan bloemschikken. En doe je dat voor vrijwillig werk of gewoon omdat je het leuk vindt om mensen te helpen? Ik vind het gewoon leuk om, allebei een beetje. Wat vind je leuk aan het maatjeswerk? Nou, ik vond het wel leuk dat je eerder van school weg mag. En ook de dingen die je mag doen vind ik ook leuk. Ja, ook met oudere mensen leren werken, zeg maar. En ik doe ook leuke activiteiten. Je hebt zeg maar geen laatste uur, dus ga zeg maar lekker lol maken daar, zeg maar. Je hebt het wel nice in daar. En wat vinden jullie van het maatjeswerk? Ik vind het heel gezellig met de oude mensen en de activiteiten zijn heel leuk. Ja, het is heel leuk, want je leert met oude mensen en de activiteit is echt leuk. En je mag natuurlijk eerder van school weg. Ik vind het ook altijd heel leuk en ook met de oude mensen omgaan en de activiteiten zijn ook altijd leuk. En wat vinden jullie van het maatjeswerk? Ja, ik vind het leuk en gezellig met oude mensen. En je kan ook samenwerken en zo. Ja, je kan ook leren om samenwerken en dat vind ik leuk. Ja, mijn oma is daar in het verjaardagshuis en dat vind ik ook wel leuk. Dan zie ik haar wel een keer. En ik vind de activiteiten die we daar doen ook wel leuk. En je hebt een uurtje minder les en dat vind ik ook wel altijd leuk. In het natuurgebied Het Zwin wordt hard gewerkt aan het herstel van de vogelstand. Onze reporter ging daar een kijkje nemen. Wie vanuit Cadzandbad op zoek gaat naar het Zwin, komt eerst uit bij het bezoekerscentrum bij Retrachement. Helaas is het bezoekerscentrum tijdelijk gesloten.
Als we dan verder lopen richting kust, zien we tussen de duinen een kudde Schotse hooglanders, die de begroeiing laag houden in dit gebied. Het Zwin is een belangrijk natuurgebied op de grens van Nederland en België, met een rijke flora en fauna en een strand met ondiepe geulen waarin het water snel opwarmt. Op het strand zijn ondanks het frisse weer toch al redelijk wat toeristen te vinden. Waar komt u vandaan? Ik kom uit Brabant, uit de kant van Breda. En komt u hier vaak? Ik denk wel een keer of 4, 5 per jaar ongeveer. Mijn schoonouders wonen hier in Sluis in de buurt, dus dat is prettige bijeenkomstigheid om te bezoeken. En wat vindt u het meest aantrekkelijk van dit gebied? De rust, niet te veel mensen, dat de natuur nog in ere wordt gehouden hier. Aan de andere kant van de grens, het Vlaamse deel van het Zwin, wordt er volop gewerkt aan het Europese project om de natuur en met name de vogels meer kansen te geven in het natuurgebied. Hier is het bezoekerscentrum wel open en de meest opvallende bezoekers zijn de ooievaars. Ik ben Chris Struijf, ik ben bioloog en ik ben hier werkzaam in het Zwin als centrumleider. We staan hier voor heel grote veranderingen in het Zwingebied en we kunnen daar al iets van illustreren. Het is te zeggen, we zijn nu hier aanwezig op de dijk, de wandeldijk rond het natuurgebied van het Zwin. En het Zwin is eigenlijk een heel bekend natuurgebied omdat het sinds de jaren 1950 bezocht wordt door honderden, duizenden, misschien wel miljoenen mensen die hier voor het eerst hun stapjes hebben gezet in de natuur en vertrouwd zijn geraakt met vogels. Wat we nu van plan zijn, dat is om samen met de verschillende eigenaars van het gebied, het is te zeggen de provincie West-Vlaanderen voor het park en het Agentschap voor Natuur en Bos voor het natuurgebied, we zijn samen bezig met een heel nieuw project uit te werken dat eind 2015 voor de bezoekers open zal gaan. Een eerste stap wordt nu eigenlijk al gedaan en dat zijn die natuurherinrichtingswerken die je achter ons ziet. Eerst en vooral is er een heel groot nieuw vogeleiland aangelegd, dat ligt daar. Verderop wordt er een nieuwe sluis aangelegd. Die sluis zal zorgen voor de toevoer van het water vanuit de Noordzee naar de meertjes en ook naar die geulen rond dat nieuwe broedvogeleiland. Dat is heel belangrijk om bij elk hoogtij toch nieuw vers water binnen te krijgen. Het zal ook zorgen voor wat slipafzetting, het aanvoeren van voedsel voor al die diertjes die in het slip leven en die op hun beurt dan voedsel vormen voor de talrijke vogels waarvan we hopen dat ze weer naar het Zwin gaan komen. Onze reporters hadden zin om te gaan puzzelen. Daarom gingen ze naar het Visserijmuseum in Breskens om een mammoet in de kaart te zetten. In het Visserijmuseum in Breskens verzamelen ze botten van een mammoet. Kikker TV hielp met puzzelen. En wat is jullie functie hier? Nou, wij werken hier deze winter als vrijwilliger aan de fossiele beenderen. Daarvan liggen er ruim 100 in een loods. En die zijn verwaarloosd en hebben nog geen naam. En die hebben wij van naam voorzien. En waarom zijn jullie zo geïnteresseerd in botten onderzoeken? Nou, ik ben zelf verzamelaar van fossiele botten en fossiele schelpen. En het is Betty Ras ook. En daarom was het idee van Betty Ras om hier en daar wat te inventariseren. Bij de zogenaamde vergeten botten. Want daar had het nu zo'n beetje over in het depot van het museum. Die zijn eigenlijk een beetje vergeten. En jullie onderzoeken alleen van de mammoet of nog meer botten? Nou, er stonden kratten vol botten en we zijn gewoon aan het begin begonnen bij de eerste krat. En dan kom je dus paarden tegen, wolharige neushoorns, reuzenherten, eland, wat hadden we nog meer? Op een gegeven moment steppenwiesent, grottenleeuw, ja. Ja, grottenleeuw. Ja, dus je moet eigenlijk van dier naar dier switchen en ook van tijd naar tijd. Want er waren ook Miocene walvissen, veel ouder dan de mammoet. Dus ja, het is gewoon puzzelen.
En hoe moeilijk is het om te weten van wat voor dier het is? Nou, het ligt natuurlijk aan de grootte van het dier. Als je natuurlijk een opperarmbeen van de hond hebt, of van een mammoet, die lijken wel op elkaar. Alleen afmetingen zijn natuurlijk van bij een mammoet 20 keer zo groot. Dus aan de hand daarvan kan je al een beetje een idee vormen welk dier het geweest is. Wat is dit voor bot? Nou, bij dit bot zagen we wel meteen van, oh, dat is een rib. En dan moet je er nog uit zien te komen, is het een linkerrib of is het een rechterrib? En wat hebben we nog nodig voor de muurmammoet? En we hadden ook gezien dat dit een voorste rib moet zijn, want die is van onderen heel breed. Toen zagen we dat dat ook hier aanpast aan deze muurmammoet. Alleen zou het schouderblad dan iets moeten opschuiven, want ja, op een gegeven moment heeft iemand het schouderblad gemonteerd. En deze hoort hier eigenlijk zo onder en achter. Maar ja, dan moet dit geheel eigenlijk naar voren toe. Wat zijn er voor botjes en waar zitten ze precies? Dat zijn 2 middenhandsbandjes en die zitten in de hand of in de voorpoot van de mammoet. Dat is de 5e en dat is de 4e. Hier komen dan nog de phalangen aan, de teenkootjes zo gezegd. En die gaan we dan nu monteren. De koekoeksnest in Nieuwvliet. Wat kan je nou daar precies doen? Onze reporters gingen op een pad om daarachter te komen. Sinds een paar jaar bestaat in Nieuwvliet het museumcafé Het Koekoeksnest. Het ziet er wel geheimzinnig uit. Ik zou wel willen weten wat er binnen allemaal is. Hoi. Hoi. Wie bent u? Ik ben Ronald. Ronald Spiesens. Ik ben eigenaar van het museumcafé Het Koekoeksnest. En tevens dan altijd creatief vormgeven. Wat is een museumcafé? Een museumcafé. Nou, hier komt eigenlijk alles tezamen wat ik in mijn vorige loopbaan zeg maar, heb gedaan. En dat was creatief vormgeven, het zegt al een beetje. Ik heb altijd decors, onder andere decors gemaakt voor toneelgezelschappen. Maar ik heb bijvoorbeeld ook schilderijen gemaakt, maar ook andere dingen, gewoon gekke dingen gemaakt voor theater. En dat is eigenlijk allemaal en restauratiewerk. En dat is dus allemaal eigenlijk, komt dat hier een beetje. Hoe bent u op de naam gekomen? Het Koekoeksnest, ja, ik was eigenlijk niet van plan om cafébaas te worden. Ik wilde wel een café neerzetten, een heel bijzonder café. Maar ik had het idee dat een andere kant zou openhouden. Dus ik was eigenlijk de koekoek die zijn ei in een ander zijn nest legt. Oktober 7 jaar. Dus aanstaande oktober 7 jaar. Nou ja, dus ik heb veel restauratiewerk ook gedaan en ik maak veel dingen zelf. Dus de poppen maak ik zelf, de muziekinstrumenten automatiseer ik zelf.
Afgelopen zaterdag was er in Hulst een muziekfestival, waar artiesten en bands optraden in café en restaurants. Onze reporters gingen een kijkje nemen. Hulst is overspoeld met muzikanten. De muziekschool organiseert een muziekfestival. Vandaag staan we hier in Hulst omdat er een muziekfestival is georganiseerd. En dat heet ZMSTC en daar ben ik dan de productieleider van. En wat gaat er vandaag allemaal precies gebeuren in Hulst? Nou, er is al heel veel gebeurd, want we zijn gestart om 10 uur met het carillon en trompet, trombone en snare drums. Dus dat was de opening door de burgemeester. En in het algemeen kun je zeggen op 6 locaties tegelijkertijd vind je allerlei concerten. Dus nou ja, goed, we zijn om 10 uur begonnen tot 6 uur vanavond of vanmiddag. De band die jullie net gehoord hebben, die is ook een van de bands die komen gewoon elke week. En wat vindt u van het initiatief van deze dag? Ja, het is zo verschrikkelijk belangrijk voor de muziekschool, omdat de ouders zien ook wat de kinderen doen. Het is goed om nieuwe mensen erbij te betrekken. En het is voor de leerlingen ontzettend goed om podiumervaring ook op te doen. En het wordt hier gewoon heel professioneel aangepakt. Ze voelen ook hoe het is om die spanning te voelen, wat je natuurlijk normaal in de les niet volgt. Dus die spanning, om daar goed mee om te gaan, dat is fantastisch hier zo. Ja. En wat vinden jullie vandaag om op te treden? Ja, leuk, gezellig, een leuk café trouwens. Ja, het is wel, ja, het creëert wel sfeer hier, het is wel fijn. Is het vooral leerzaam of is het meer voor het plezier? Het is eigenlijk spelend leren, zou je wel kunnen zeggen. Het is altijd super leerzaam om te spelen, samen te spelen. En ja, weet je, het is ook super leuk als je gewoon ergens mag staan met publiek erbij. In de oefenruimte is leuk hoor, niet daarvan, maar voor publiek is het het leukste wat er is wel. En zien jullie het als hobby of willen jullie er later echt mee verder? Ja, dat is per persoon een beetje verschillend. Ik zou zelfs, ik doe nu een hbo-studie, maar hierna zou ik echt wel heel graag iets willen gaan doen naar het conservatorium. En ja, Martijn ook wel, die heeft ook wel best wel een droom om dat te gaan doen. En de rest van de band die doet het meer als een hobby. In het Ledentheater geven de leerlingen van de Berenburg een voorstelling. Onze reporters gingen daar een kijkje nemen.
Hallo, vandaag zijn we in het Lidl-theater in Oostberg. De leerlingen van de Berenburgt treden op in de musical en wij gingen een kijkje nemen. Hoe lang heeft de voorbereiding geduurd? De voorbereiding voor deze middag is ongeveer in januari begonnen. Toen hebben we met het team afspraken gemaakt van welk thema doen we dit jaar. Want we kiezen iedere keer weer een nieuw thema. En dat zal in januari geweest zijn en daarna heeft iedere groep zijn eigen keus gemaakt. Doen alle groepen mee? Alle groepen doen mee, van 1 tot en met 8. Ja, klopt. En wie heeft deze musical verzonnen? Nou, het zijn natuurlijk bestaande musicals. En het is een tijd waarin de musical heel populair is. Kijk maar naar de musical rond Soldaat van Oranje, de musical rond Hazes. Dat zijn musicals die heel lang draaien. Toen hebben wij gezegd van wij kiezen een musical. Weliswaar ook musicals die al wat ouder zijn. En die passen we, wat kenmerkende delen van die musical, die passen we aan op onze situatie. En die presenteren we dan per groep. Niet zolang ik de kapitein van het schip ben. Voor mij de stem achterna. En het einde van de wereld. De zeemeermin komt in het bodemloos blauw. Het geheim van de bodem der zee. Dus jongen, kijk uit onze wand. En vindt u het leuk om dit te doen? Ik vind het leuk, alleen de meeste inbreng komt natuurlijk als het om het oefenen gaat van de meesters en de juffen die samen met hun groep, met hun kinderen dit hebben ingestudeerd en ook weer samen met ouders ter ondersteuning gezorgd hebben voor de kleding, voor het sminken, dat heeft u zelf wel kunnen zien, daar zit heel veel werk aan. En wat ik tot nu toe heb gezien is hartstikke leuk. Welke rol speel jij in de musical? Ik speel grootmoeder Vee in de musical Shrek. En vind je het leuk om in de musical te spelen? Ja, heel erg. Ik vind de films heel erg leuk, dus de musical vind ik ook leuk. En hoe lang heb je eigenlijk voorbereid voor deze musical? Ik denk 4 tot 5 weken of zo. Zoiets. En denk je dat het gaat lukken vanavond? Ik hoop het wel, ja. Ja, ik hoop het wel. Je hebt eens op zorg maar dat je verliest. Het is een theorie, filosofie. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. De winterseizoen is voorbij en onze reporters vroegen zich af wat de mensen in hun tuin gaan doen. We zijn hier bij de Live & Garden in Oostberg om te kijken wat de voorjaarstrend van dit jaar is. Mijn functie is samen met mijn zoon Fred mededirecteur en mijn schoonzoon Patty die of de administratie doet. En wat is de voorjaarstrend van 2013 voor in de tuin? Nu begint het allemaal met de eenjarige planten. Dus alle behoniaatjes, vlijtige liesjes, salvia's, Afrikaantjes, surfinia's, allerlei moderne plantjes. Straks komen de dahlia's. En ja, dat wordt echt een scala van kleuren. En is het ieder jaar een andere voorjaarstrend? Er is wel een andere plant die of trendy is, maar meestal komt toch dezelfde soort toch een beetje terug. Dus je hoeft niet van tevoren extra inkopen te doen voor bepaalde planten omdat die veel verkocht gaan worden? Ja, toch wel. Ja? Toch wel, ja. Bijvoorbeeld surfinia, dat is een beetje klokjesachtige bloem. En dat is een plant die ontzettend veel verkocht wordt. Houdt u zich bezig met de voorjaarstrend? Ja. En wat zit er dit jaar allemaal in de voorjaarstrend?
Ik denk, volgens mijn inzicht, zijn door al die kleine bloembakjes, die mini tuintjes en zo. Ik denk dat voor mij is dat een beetje de voorjaarstrend. En houdt u zich ieder jaar aan een andere voorjaarstrend? Nee, eigenlijk niet. U doet gewoon een beetje kopen wat u leuk vindt? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.